En ik heb afgelopen 2 jaar hier op Aruba gewerkt. Ik was adviseur van de minister van Ouderenzaken. En ik richt me in mijn werk en onderzoek op mensen met dementie. En ik heb gemerkt dat mensen met dementie niet alleen als een patiënt gezien willen worden, die allerlei dingen niet meer kan, die onmenselijk zijn, die afhankelijk worden, die misschien ook wel een probleem zijn, maar dat ze juist willen gezien worden als een mens dat nog verder wil leven en die ook nog heel veel talenten en mogelijkheden heeft. Ik ben al heel lang bezig met dementie. En het is echt een hartekreet van mensen met dementie dat ze zeggen: wij zijn volwaardige mensen en we willen betekenis hebben in de samenleving. We willen eigenlijk niet weggestopt worden en alleen als een zielig iemand gezien hebben. Het is een misverstand dat we zoveel niet meer kunnen. En we willen gezien worden als mens. En dat was zo een duidelijke boodschap dat ik dacht, ik moet dat gaan opschrijven. En in Nederland heb ik daar ook een praktijk van ontwikkeld. Dus we ondersteunen mensen met dementie in het gewone leven. Dus we kijken niet naar ze als patiënt, maar we kijken naar wat ze allemaal nog wel kunnen. En we ondersteunen ze daarbij. En daardoor gaan mensen zich beter voelen. Dus hun kwaliteit van leven gaat omhoog. Het is ook goed voor het geld. Hè. Mensen kunnen daardoor prettiger en langer thuis wonen. En het is ook goed voor de arbeidsmarkt. Want je hebt niet alleen hoogopgeleide zorgprofessionals nodig, maar je kan blijven functioneren in de samenleving. En dat heb ik allemaal in dit boek geschreven. En toen kwam ik tussentijds hier op Aruba. En ik was eigenlijk heel erg onder de indruk van Aruba en hoe ze met kwetsbare mensen omgaan. Omdat Aruba toch in mijn optiek dan, een veel socialere samenleving is. Waar mensen zich toch meer om elkaar bekommeren dan dat in Nederland het geval is. Dus dat heeft mij heel erg geïnspireerd in deze benadering. Ik heb ook een deel van dit boek hier op Aruba, in dit hotel overigens, opgeschreven. Het boek heet Wij blijven mensen, wat de sociale benadering bijdraagt aan leven met dementie. Ik zal in de zomer hier langere tijd terugkomen, omdat ik hier ook meer onderzoek wil doen op Aruba. Ik denk eerlijk gezegd dat we in Nederland, in Europa, heel veel kunnen leren van de Arubaanse samenleving. En dat het helemaal niet zo is dat het Europese perspectief beter is. En ik zal dan in de zomer zorgen dat hier ook meer boeken zijn en ook een boekpresentatie geven. Blijf mensen met dementie altijd als een mens zien. Blijf met ze in gesprek. Vraag wat ze zelf willen, wat belangrijk is in hun leven. En hoe goed bedoeld ook het is, behandel ze niet alleen maar als iemand die niks meer kan en niets meer betekent.